over een daklozenkamp in Vlissingen. En archeologen op zoek naar schatten in de Zeeuwse wateren. Tijd voor het weekoverzicht. Er staan enorm veel vakantiehuizen te koop in Zeeland. Volgens de Nederlandse Vereniging van Makelaars het hoogste aantal in 15 jaar. Vooral eigenaren die zo'n woning ooit kochten als investering doen ze nu massaal in de verkoop. Op verschillende toeristische plekken in de provincie zie je ze steeds vaker. Te koopbordjes in de voortuin. Een simpele zoekopdracht levert op dit moment meer dan 700 resultaten op. Van recreatiewoningen die te koop staan in Zeeland. Van staacaravans van 34.000 euro tot aan villa's van bijna 2 miljoen en alles ertussenin. Ook makelaar Jan-Willem Hogedeuren uit Oostkapelle merkt dat het drukker is dan anders. Ik merk het aantal aanvragen ook enorm toenemen. En ja, daar is een reden voor uiteraard. De eigenaren van zo'n vakantiehuisje zijn de afgelopen jaren meer gaan betalen. Dat komt door hogere belastingen in box 3, waar zo'n tweede woning onder valt. En ook is de BTW op overnachtingen omhoog gegaan. En willen veel verhuurders dat niet volledig doorberekenen aan hun gasten. Wat zorgt voor een kleinere winstmarge. Dat wordt gewoon een dure aangelegenheid om een vakantiewoning te hebben. Ook is er veel onzekerheid over de toekomst. De belastingregels die gelden voor zo'n tweede woning gaan veranderen. Maar hoe ze er precies uit gaan zien is nog niet duidelijk. Paul Roze uit Tilburg kocht in 2015 2 vakantiehuizen in Zeeland als investering. Maar ook hij heeft ze in de verkoop gedaan. Onder meer door die hogere belastingen. In 2001 is dat boxsysteem geïntroduceerd. Toen werd het de pretbox genoemd. Maar zo heel langzaam is daar met de kaarschaafmethode overheen gegaan. En daar is heel weinig meer van overgebleven. Maar daarnaast merkt hij nog een probleem. Er zijn veel te veel parken. Er is een geweldige overkill aan vakantiewoningen. En dat komt nu tot uiting in hele lage rendementen. Een overkill aan vakantiewoningen. En dat terwijl het aantal toeristen dat in Zeeland vakantie viert al jaren langzaam afneemt. Die hogere BTW op overnachtingen helpt daar niet bij. En ook de toeristenbelasting stijgt op veel plekken flink. Terwijl die verblijfstoerist juist gekoesterd zou moeten worden, vindt Jan-Willem Hogedeuren. Die moet je zeker koesteren, die moet je houden. Die mensen die komen hier, die gaan hun boodschappen doen in de supermarkt in de dorpen. Die gaan op een terrasje zitten in diezelfde dorpen. Die betalen hun toeristenbelasting. Die betalen huur aan de eigenaar van die vakantiewoning. En iedereen die leeft daarvan. Stel dat er geen toerist meer naar Zeeland kwam, dan wordt het een triest iets. Ook op andere plekken in het land worden meer vakantiehuizen te koop gezet dan ooit, ziet de Nederlandse Vereniging van Makelaars. Maar de stijging van het aanbod is in Zeeland het sterkst. Ook liggen de prijzen hier gemiddeld hoger dan elders in het land. Maar kopers kunnen in deze markt kritischer zijn en scherper onderhandelen. Het is een echte kopersmarkt. Die zoeken de krenten in de pap. Eigenaren van die vakantiewoningen die zullen eraan moeten wennen dat de bomen niet meer tot in de hemel groeien, om het zo maar uit te drukken. Volgens de NVM verschuift de markt steeds meer richting kopers die zo'n huisje vooral zelf willen gebruiken in plaats van als investering. Een lichtpuntje voor hen is dat er volop keuze is. Autoschadebedrijven hebben nog steeds de handen vol aan de gevolgen van de enorme hagelbui die eind juni over Walcheren trok. Op verschillende plekken is speciale apparatuur ingezet om de schade aan de auto's op te sporen. Zoals hier, bij dit bedrijf in Goes. Daar hebben ze de eerste inspecties achter de rug en wordt er nu gewerkt aan het herstel. En daarvoor is een gespecialiseerd team ingezet dat in heel Europa hagelschades repareert. Op dit moment kunnen we het werk heel goed aan. We zijn tot half oktober aan het plannen. Maar in principe, de capaciteit is op dit moment goed te overzien. Een aantal jaren geleden hebben we veel groter hagel gehad. Dan duurt het ook wel langer. Stoom komt jullie nog niet uit de oren? Gelukkig niet. We werken wel van 's morgens 6 tot 's avonds 8 uur en in de weekenden. Behalve op zondag, maar in principe zaterdagmiddag 4 uur is voor ons de max. Hagelschade is niet altijd direct zichtbaar. Daarom kan je ook eerst laten checken of je auto schade heeft door hagel. De Pride-boot vaart niet mee tijdens de havendagen in Zierikzee. Volgens het bestuur van de havendagen zorgt het meevaren van de boot voor te veel discussie. De boot was een initiatief van de radiozender 3FM met als doel meer aandacht voor de LHBTIQ+-gemeenschap buiten de grote steden. Volgens de organisatie van de havendagen kwamen de traditionele en maritieme waarden van het evenement nu in het geding. En omdat gesprekken niks opleverden, besloot het bestuur de Pride-boot definitief uit te sluiten. Stenen eruit, groen ervoor terug. In Douwendalen in Middelburg is dat op grote schaal gedaan.
5000 vierkante meter asfalt is eruit gehaald zelfs. Al dat groen is bedoeld om hittestress tegen te gaan. Oververhitting eigenlijk van het lichaam. Iets waar we in de hete weken van de afgelopen tijd bijna allemaal last van hebben gehad. Voorheen was het hier verharding en nog eens verharding. En veel auto's. Asfalt, betonklinkers, betontegels. En dat is nu echt veranderd. We hebben het asfalt weggevreesd. Dat was ongeveer een 5000 vierkante meter. En we hebben grondverbetering toegepast. We hebben een wadi-structuur aangebracht. En we brengen heel veel groen aan. En er komt een 3000 vierkante meter groenpark terug voor de verharding die is weggehaald. Asfalt en bebouwing houden meer warmte vast en hogere temperaturen kunnen hittestress veroorzaken. Die hittestress, dat speelt zich overdag plaats, maar met name eigenlijk in de nachtelijke uren. Als mensen niet goed kunnen slapen. En dan kan daar ook verder gevolgen voor de gezondheid uit voortkomen. Ja. Mensen kunnen dan misschien minder goed op hun werk terecht. Ze kunnen gezondheidsklachten krijgen. En door vergroening kan je de temperatuur naar beneden brengen, maar eenvoudig is dat niet. Er is ongeveer een vuistregel, als er 10% vergroend wordt, dan gaat de temperatuur in het gebied met een halve graad omlaag. Dus er is aanzienlijke vergroening nodig om de temperatuur omlaag te brengen. En daar meten we ook met sensoren naar, om straks te meten als het project helemaal klaar is met de vergroening, hoeveel die temperatuur dan ook omlaag is gebracht. We hebben echt behoefte aan gebieden ontharden, dus de verstening weg te halen en daar vergroening voor terug te brengen. Dat is zowel voor de klimaatuitdagingen, hitte, droogte en wateroverlast in het stedelijk gebied, maar ook voor een stuk biodiversiteit toevoegen en die ontmoeting creëren, plekken waar mensen elkaar kunnen ontmoeten. In retranchement is de molen flink onder handen genomen. Al kwam tijdens de restauratie een onverwachte bewoner aan het licht. Tijdens de restauratie, de start van de restauratiewerkzaamheden, is eigenlijk geconstateerd dat er een knaagkever aanwezig is in de standaard van de molen. Wat doet dat voor de constructie? Nou ja, in dit geval weten we niet precies in hoeverre dat gaande is, maar het kan de constructie verzwakken als er heel veel hout aangetast is. Om bij de standaard te kunnen komen moest de molen in zijn geheel worden opgetild. We kunnen niet zomaar de paal weghalen en de kast blijft staan. Hij hangt op die paal, dus de hele kast moest eraf, zodat we die paal straks kunnen demonteren en meenemen. Bram Voogd is hier al 43 jaar molenaar. Hij maakt zich er niet druk over. Je kan er volste vertrouwen in. De mensen die anderen weten, die kunnen dat ze hem weer netjes gaan terugmaken. Het is al jaren wekelijks prijs op de Zeeuwse Milieustraat. Inbrekers die een van de terreinen betreden om ijzer of elektrische apparaten te stelen uit een van de containers. De Zeeuwse Reinigingsdienst, beheerder van al die terreinen, is het nu meer dan zat en heeft maatregelen genomen. Dit is bijvoorbeeld een van de plaatsen waar langs ze binnenkomen. Dan knippen ze gewoon het hek open en wij mogen het dus wekelijks gewoon repareren. Het is al jaren een probleem, diefstal in milieustraten. Een van de populairste is de Milieustraat in Seroskerken. Tot nu. Hoe ging dat nou eerder? Dat ging eerder met een gewoon klein cilinderslotje. En nu met deze zware beugel. En dat is dus echt nodig op al die milieustraten op die manier? Ja, het is echt nodig om mensen eruit te houden en anders slijpen ze het met een hak en slijpen het gewoon open. Want wekelijks is het wel ergens prijs in Zeeland. Ja, elektronica, dus geluidsboxen, telefoons, werkelijk van alles. Oude telefoons, zaagmachines. Ja, mensen zoeken er gewoon dingen uit waar ze nog behoefte aan hebben. Beeldschermen liggen hier vooraan ook nog, dus we hebben televisieschermen. Ja, dat is allemaal als het goed is kapot of stuk, maar ja, je weet het natuurlijk nooit zeker. Wij zijn afhankelijk van de meldingen die wij krijgen. Op het moment dat er een melding komt, dan kunnen wij daarop direct acteren. En dan is voor ons van belang wat het beeld is. Dus dan zijn we echt afhankelijk van de informatie die we krijgen. Mocht het dan een heterdaadssituatie betreffen, ja, dan kunnen we uiteraard overgaan op aanhouding van de verdachte. We hebben er een aangetroffen in Terneuzen, die had een boodschappenlijstje bij hem. Dus die had de boodschappentas en een lijstje wat hij moest zoeken. Dus die komt denk ik in opdracht van iemand materiaal oogsten. We hebben camera's staan, we doen aangifte, we hebben nu sloten, we hebben speciale hekken. We hebben geïnvesteerd in hekken die niet makkelijk open te breken zijn. Vroeger zat hier alleen een gaashekwerkje met prikkeldraad erboven. Nou, het prikkeldraad hangt er nog, maar dit is echt stevig spul. Hier ben je echt even aan bezig om hier doorheen te komen. Maar ja, het is ook heel duur, dus je moet fors investeren om het hele terrein heen. Het is groot oppervlak om zo'n hek neer te kunnen zetten. Al met al levert het veel frustratie op bij de milieustraten.
We zien soms dat ze de volgende dag alweer terugkomen of dat we ze op meerdere straten in beeld hebben. Politie en Openbaar Ministerie hebben andere prioriteiten dan dit. Het is natuurlijk ook afval van burgers, dus ze zeggen van het is afval, we houden er geen registratienummers van bij. Het is wel lastiger op het moment dat we een melding krijgen en we treffen een verdachte op een afstand vanaf deze locatie. Om dan te bewijzen dat het goed hier vandaan komt, omdat het hier niet geregistreerd wordt. Ondertussen heeft de ZTD eieren voor haar geld gekozen en worden meerdere milieustraten nog beter beveiligd tegen inbraken. In ieder geval op de milieustraten waar inbraken geweest zijn en alle milieustraten die we gaan veranderen gaan we het ook echt aanpassen. Want dit wordt wel de hekken die we omheen willen hebben. Ja, en als je het hebt over milieustraten die daar last van hebben, welke hebben we het dan over? Nou, we hadden het nu vooral op Walcheren, dus Middelburg, Vleren, Vlissingen. Maar we hebben het ook in Goes, we hebben het ook in Capelle en zelfs in Terneuzen is het ook nu aan de orde geweest. Dus het komt overal wel voor. Je kan er eigenlijk geen pijl op trekken, dan is het soms weer even rustig. Hier in Veer is nu gelukkig even rustig. Maar het kan zomaar weer ineens terugkomen. Wie deze week over de Oosterschelde vaarde, kon ze aan het werk zien. Onderzoekers van de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed. Duikers zijn op zoek naar onontdekte parels en andere schatten, zoals een scheepswrak en de mogelijke restanten van een kasteel. De Oosterschelde is niet alleen een schatkamer als het gaat om de flora en fauna of om de culinaire geneugten zoals de oesters en de mosselen. Nee, de Oosterschelde is ook een schatkamer aan archeologische vondsten. Ja, zeker weten. Dit hele land is verdronken. Het ligt hier vol met verdronken dorpen en de resten daarvan. Je moet niet gaan denken aan gouden munten, maar er zijn zoveel meer archeologische resten die ook aandacht verdienen. Ja, dat is absoluut een schatkamer. Het onderzoek is volgens de archeologen hoog nodig. En Zeeland kent ook ontzettend veel archeologische sites die weinig archeologische aandacht hebben gekregen. Professioneel archeologische aandacht. En daar proberen wij nu verandering in te brengen. Er zijn al wat interessante vondsten gedaan. Zoals een muur die mogelijk van kasteel Lodijken is. En Romeinse dakpannen. De archeologen zijn tevreden over de voortgang. Wij worden heel blij van die muren die we hier aantreffen. En die kunnen heel veel vertellen over de datering, wat voor gebouw hier heeft gestaan. Het is een groot project. Je moet met een hoop dingen wel rekening mee houden, met wind en met de stroming. Maar weer de moeite waard om hier aan de gang te gaan. Er is niet 11 miljoen euro, maar het dubbele nodig om Zeeland bereikbaar te houden tijdens de reparatie van de scheur in de Westerschelde-tunnel. 22 miljoen dus. Het geld is nodig voor extra pendelbussen, grote parkeerterreinen en meer afvaarten van het fietsvoetveer. Door het voeren van gesprekken met bijvoorbeeld de bedrijven, zorg, onderwijs, ook nadere berekeningen kunt maken van oké, wat is dan echt nodig. We wilden ook een goed kwaliteitsniveau in het bereikbaarheidsplan aanleggen. Dus uiteindelijk heb ik toch gemeend om met een hoger bedrag naar provinciale staten te gaan dan aanvankelijk. Het extra geld is onder meer nodig voor de aanleg van grote parkeerterreinen, zoals bij de skihal in Terneuzen en het sloeggebied in Vlissingen-Oost. De hoop is dat het bedrijfsleven hiermee uit de voeten kan, want ze deden eerder al een oproep om snel met duidelijkheid te komen. Nou, dat hoop ik wel. Ik spreek het bedrijfsleven ook regelmatig. De vertegenwoordigers van het bedrijfsleven proberen met elkaar mee te denken. We hebben ook gezegd samen de schouders eronder, want het vraagt iets van ons allemaal. We kunnen als overheid ook niet alles oplossen. Het vraagt ook zelfoplossend vermogen van zorg, onderwijs en bedrijfsleven. Maar als wij er samen de schouders onder zetten en korte lijntjes houden, ik denk dat dat heel belangrijk is, dan moet het lukken. U heeft er dus nog vertrouwen in dat het straks die 4 maanden goed komt? 2 dingen. Het zal een moeilijke tijd zijn voor ons allemaal, want 1 tunnelbuis eruit doet pijn. Maar ik heb er vertrouwen in, als we met dit pakket van maatregelen aan de slag gaan, dan biedt dat perspectief. Een groep van zo'n 15 daklozen en verslaafden uit Vlissingen heeft zich verzameld in een stuk bos bij Rittem. De gemeente Vlissingen weet van de situatie en hoewel de groep dus nu voor minder overlast zorgt in het centrum, zijn er nu ook zorgen. We zijn erheen gegaan met een Vlissingen die hierover aan de bel heeft getrokken. Hij wil zelf wel anoniem blijven, want hij is persoonlijk betrokken. Mijn schoonbroer, die al 30 jaar als heroïneverslaafd door Vlissingen loopt, die woont hier ook. Deze mensen hebben hier helemaal niks. Ze hebben geen enkele faciliteit, helemaal niks. Zitten hier zonder water, zonder stroom, helemaal niks.
Toch zal menig winkelier of binnenstadbewoner het prima vinden dat deze groep verslaafden hier een plekje heeft gevonden. Sommigen zorgden namelijk geregeld voor overlast in het centrum van Vlissingen. Dat kan ik mij ook helemaal voorstellen. Dat is ook zo. Dat kan niemand ontkennen. Dat is een win-win situatie. Maar hier zitten 15 man minimaal bij elkaar. Waarschijnlijk nog veel meer. Dit is wachten op ellende. Het is wachten tot de eerste dode hier valt. Dat er meiden verkracht gaan worden. Er is helemaal niks hier. Helemaal niks. Varkens in Nederland hebben meer rechten. Hoewel de melder begrijpt dat er niet 1, 2, 3 een oplossing is voor de problematiek van deze groep mensen, is hij van mening dat de gemeente Vlissingen wel iets zou kunnen doen. Op zijn minst dat er dicties worden gezet, dat er een watertappunt komt, dat er gewoon naar een klein beetje wordt omgekeken. Het zijn en blijven mensen. Kijk hoe ze nu zitten, onder zeiltjes, letterlijk. Ze kunnen hier niet tot december zitten. Dat bestaat niet. In de kou, in de regen. Dat is gewoon godsonmogelijk. We spraken ook met een van de bewoners van het kamp. We hebben een plek. Ik heb nou van de burgemeester ook gehoord van, wow, zit het daar lekker. Dan hebben we er geen last van in de stad. En ja, we zijn best wel bezig. Alleen, kijk, qua financiën is het gewoon een ramp. We moeten eten. Weet je, overleven. Soms dan ontstaat er ruzie. Maar ja, hoe moet ik ervan zeggen? De plek is wel goed, weet je wel. Want dan weer, het is een berg. We hebben een berg in Vlissingen. En onbeperkt friet eten, nieuwe vriendjes maken en lasergamen. Een droomvakantie voor 20 Rotterdamse kinderen deze week in Zeeland. Vanwege geldzorgen of andere problemen thuis kunnen ze zelf niet zomaar op vakantie. Maar Stichting Humanitas maakt dat toch mogelijk en dat wordt goed ontvangen. Omdat we leuke dingen doen, we gaan naar het strand, en de klokjes en je krijgt vaak heel veel dingen. De gastouders zijn onmisbaar tijdens dit project. Kindjes komen bij je aan en dan zijn ze vaak best moe. En einde van de vakantieweek gaan ze met een big smile naar huis. Ze genieten enorm. En ik vind het ook gewoon goed ook in je gezin. En voor de kinderen van de gastouders is het ook een en al plezier. Deze nacht hebben we samen geslapen. En we hebben een heel groot zwembad, dus daar gaan we ook heel vaak samen in spelen. De kinderen uit Rotterdam gaan dit weekend weer naar huis. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. En dan zie ik u anders morgen weer terug bij een nieuwe Zeeland Nu. Heel graag tot dan en nog een fijne zaterdagavond.